Assim é Jesus que manda chamabo. Zo wilt Jezus je laten roepen. Tinha dor de ene na mesmo rechazabo. Soms door diezelfde mensen die je hebben Ene na afgewezen. mesmo abisabo que tá quieto. Dezelfde mensen die tegen je hebben gezegd, Jesus wees também usa stil. não Jezus gaat hun para gebruiken abisabo bem que vim om toma. tegen jou te zeggen, kom halen. We kijken nogmaals. 4 leproso. 4 melaatsen. Que meni 4 gente com maleza. 4 personen met een ziekte. No qualquer maleza. Niet zomaar een ziekte. Leproso tá em maleza de cuero, mas não sem câncer de Melaats cuero. is een huidziekte. Dus net Pero alsof je essa que tá huidkanker hebt. essa que tá haciendo na vida blanco, mas tá que tá bien herida. Maar dit deed dat de mensen helemaal wit bleven, vol met wonden. E ora se botar leproso, Als je een melaats bent, bonti mais tá in stad. mag je niet in de stad zijn. Bota wordo separar. Je wordt afgescheiden, afgezonderd. E botinho vai biba den cueva nang. En je moet in de grotten gaan E nanta wonen. lora bo cuero, bo En- corpo com panha. En ze wikkelen je lichaam in kleed. Passo botar le stinky. Omdat je verschrikkelijk stinkt. E 4 nan tava data. Zij waren 4 mannen. Que me tava 4 homens com le stinky. Dus 4 mannen die stonken. 4 homens com maleza. 4 mannen met ziekte. E es mais ora bo compreender coisas, na noti marti vai estar significa com nanta rechazar. En als je het begrijpt, dat betekent dat ze niet in de stad mochten Sim, gaan dan bij omdat de ze stad afgewezen zijn. En zelfs als ze naar de stad gaan, Nan tingo piedra nang. moeten ze stenigen. Passo na falta com regla. Omdat ze zich niet aan de regels hadden Pero gehouden. 4 homens naki. Maar deze 4 mannen, Den estado com nanta data. in de staat waarin zij waren, Tá tem coragem. hadden durf. Coragem. Moed. Talaga boa si cosco bunda hasi normal. Laat je dingen doen die je normaal niet doet. Amen. Amen. E 4 homens naki atuma coragem. En deze 4 mannen waren moedig. Pasobra nang tava dating hamber tambe. Omdat ze ook honger hadden. Paso nang tata de mesmo tempo. Omdat ze in dezelfde tijd waren. Tating hambresa. Er was hongersnood. Anto plus nanta malu. En plus waren ze ziek. Nanta rechazar. Ze waren afgewezen. Yuenden que mira nang. Niemand wil ze zien. Nanta ole stinky. Ze stonken. Minos aqua condition Ik tawe. weet niet wat jouw conditie vandaag Paso tiene is. kuta leproso Want tambe. er zijn mensen die ook melaat zijn. Pero di padeng. Maar van binnen. Di padeng. Van binnen. Nanta ole stinky di padeng. Stinken ze van binnen. Nang boca tá graf. Hun mond is een graf. Paso not in vida din nang. Omdat er geen leven in ze zit. Pero porta abo tá sintibu rechazar. Maar misschien voel je je afgewezen. Porta abo yuenden que tinara de bercubo. Misschien wil niemand niets met je te maken Pa hebben. cosco ba passa denje. Of misschien dingen die je hebt Of pa cosco meegemaakt. boa assim. Of dingen die je hebt gedaan. Yuenden que tinara de bercubo. Niemand wil wat te maken E hebben bota met je. sintibu totalmente En je rechazar. voelt je volledig afgewezen. Porta abo tá de condition de leproso nang aki. Misschien ben je in de conditie van deze Porta melaatse. abo not in bo malesa no bo cuero not in malesa. Misschien heeft je huid geen ziekte, Pero porta abo tin malesa di padeng. maar misschien heb je ziektes van binnen. Porta abo tin AIDS. Misschien heb je aids. Anto yuenden que tinara de bercubo. En niemand wil wat te maken hebben met Porta abo je. tin AIDS spiritual. Misschien heb je geestelijke aids. Yuenden que tinara de bercubo. Niemand wil wat te maken hebben Paso met tu je. rende ko papa kune. Want iedereen waarmee je praat, Bota pega nang kumalesa. dan besmet je ze met ziekte. Pero awe Maar vandaag Dios po curabo. kan God je Awe Dios genezen. po sanabo. Vandaag kan Awe God je Dios po genezen. librabo. Vandaag kan Awe God je Dios po nabo lo vrijzetten. que como mesta pensa. En vandaag kan God je geven wat je zelf Awe niet po kunt bi un indenken. momento de cambio decisivo. Vandaag kan een beslissend moment verandering Un komen. turning point. Een keerpunt. Turning point significa Keerpunt un betekent momento de cambio decisivo. een moment van een beslissend moment E van kuta verandering. beneficiar bo vida. Die voordelig is voor je E leven. kuta cambia bo situação. En dat je omstandigheid E lo que verandert. bota passando den. Van waar je doorheen aan het gaan Tapi un bent. momento de claridad. Er komt een moment van Bota verduidelijking. mira bo condition. Je ziet je conditie. Pero tapi un momento de stabilidad também. Maar er komt ook een moment van Un stabiliteit. momento de gozo novo. Een moment van nieuwe Un momento vreugde. de força renovar. Een moment van vernieuwde kracht. Awe e por sosode. Vandaag kan het gebeuren. No laga bo coração bisa maneira hamber. Mas que chelo abre em costa que posso sosode. Laat je hart niet zijn zoals die man zei. Zelfs als de luizen van de hemelen open zou dit kunnen geschieden. Awe waka worno. Dios usa e 4 hamber nang aki ko tur e konan konanting. God had deze 4 mannen gebruikt met alles wat ze hadden. Pa motivo de nang coragem. Omdat zij moed hadden.
Conta com coragem. Hoe gaat het met je moed? E homem na que abisa, se nós queda aqui não, of se nós vai não, nós estamos toch. Deze mensen hadden gezegd, als we hier blijven of daar naartoe gaan, gaan we toch dood. Waka wo nang sa e condição de caminhar não tá acaba. Ze kennen of zijn al bekend met de conditie van waar ze zijn. Nang sa se nós queda aqui, Ze weten dat als we hier nós blijven, morrer. gaan we dood. E se nós vai não, En als we daar naartoe gaan, nós tem mesmo risco para morrer também. hebben we hetzelfde risico om ook dood te gaan. Perdor com nang sa e condição caminhar não tá acaba. Maar omdat ze al weten van de conditie waar ze Nanti nu se tipo zijn, nang ta sali foi nang fede zona e. hadden ze besloten om die zone te verlaten. E não tá começar vai den direção campamento de nang inimigo. En ze gaan de richting in van de legerplaats van een vijand. Que coragem. Wat een moed. Que coragem. Wat een moed. Vai den direção de bo inimigo. Om richting op te gaan van je vijand. Mas que você quer para matar. Alhoewel je weet dat hij je kan Pero doden. no lubidata tem hambreza. Maar vergeet niet, er was hongersnood. E ora tem hambreza. En wanneer er hongersnood Ora tem is, hambreza pe palavra. wanneer er honger is voor het woord, Bota sali foi bo comfort zone. ga je uit je E comfortzone bota vai direção caminda e palavra tá. en je gaat de richting op van waar het woord is. Pero essa que não vai direção caminda inimigo tá. Maar zij gingen de richting op van een E vijand. na vai den ora nang escuro. En ze gingen bij schemering gingen ze. Den ora nang difícil para cana. Een tijden waar het moeilijk is om te Mas de lopen. tempo e não tem luz de caia, no? Want in die tijd zijn er geen lichten. Que mendi, pa bom mira quanto coragem não tem. Om te zien hoeveel moed ze hadden. Den suku, In het den donker, peliger. in Nanga gevaar, sali foi nang comfort zijn zone. ze uit hun comfortzone Nanga gestapt. sali foi lugar caminda nang conhecer caba. Ze hebben de plek waar E zij na vai den al, direção de nang acampamento de inimigo. al kenden verlaten en ze zijn de richting opgegaan van hun legerplaats van hun vijand. E mira aqui quando na inimigo atende. En kijk eens wat hun vijand gehoord heeft. Inimigo atende sonido de garroche. En de vijand had het geluid gehoord van wagens. Inimigo atende sonido de caballo. Geluid gehoord van paarden. E inimigo a começar a alucinar. Sim? Na começar a alucinar, na começar a pensar que tá Israelito nang a contratar egípcio que teu nang. Ze begonnen te hallucineren. Ze dachten dat ze aan het hallucineren waren. Dat de Na querer que tá Arameërs hadden de... exército de Egipto, hoe e teu nang tava bem contra nang. Dat een leger van Egypte met de Arameërs tegen ze opkwamen. Assim na abo também. Zo voor jou ook. Kubolanta para. Als je opstaat Toma coragem. en de moed neemt Pone fé na bopia nang. en geloof zet bij Kana je vai de wandel, direção que Deus te ama vai. de richting opgaat dat God je geroepen Mas heeft om que te tu tem gaan, inimigo e nang. alhoewel er daar vijanden Deus zijn, por assim não tem sonido de caballo e God garroche. kan ze doen laten horen het geluid van de wagens en E nang lo paarden. hui. En ze zullen vluchten. Nang lo hui. Ze zullen E vluchten. laga tur nang bienes pabo. En al hun rijkdommen achterlaten. Pese é a palavra de Deus avisa. Daarom zegt het woord van God. Que Deus é capaz para quitar fora de pagano. En het woord zegt, God is in staat van de heidenen af te Que nemen. teve je Van hun af te e nemen. duna abo. En aan jou te geven. Bota querer? Geloof je het? Bota querer? Geloof je Isso het? é também suceder. Want het gaat gebeuren. É também suceder pabo. Het gaat voor je gebeuren. Amen. Não querer. Je wilt het niet. 4 homens leproso. 4 Melaatse mannen. 4 homens que tá eigenlijk done. 4 mannen waarmee het eigenlijk afgelopen was. Ora boa situação tá mostra maneira, ei, turcos acaba of tá bij acaba. Als je situatie eruit ziet alsof alles is al afgelopen. Het is al beëindigd. Agora sim, mas só completo. Nu heb ik er wel een potje van gemaakt. Agora sim, não tem esperança mais. Nu heb ik geen hoop meer. Mas de falho para outro falho. Ik heb de ene fout na de andere De begaan. picar para outro De picar. ene zonde na de andere. De maldade para outro Van maldade. één slechte handeling Agora naar de sim, não tem andere. esperança mais. Nu is er geen hoop meer voor mij. Pero me que bisabo. Maar ik wil u zeggen, Tem esperança. er is hoop. Tem esperança. Er is hoop. Ah, eu vou bem botar turning point. Vandaag kan je Ah, we keerpunt hebben komen. jullie. Vandaag kun je Ah, het é cambio ontvangen. decisivo para todos os de meu coração. Een beslissende verandering kan plaatsnemen in je hart. Pero bom este que? Maar jij moet het So willen. já Deus tem para Want bocaba. God heeft het al voor je O weggelegd. sonido Deus preparou acaba. Het geluid heeft de Heer al Ora weggelegd. inimigo, ora vai em direção do acampamento do inimigo. Als je de richting opgaat van de legerplaats van de vijand, Perrui vai. omdat hij vlucht en Se sequer weggaat, eu abo. zonder dat hij jezelf Quando bela ziet. catur bienes na En pabo. al zijn goederen
kinderen voor je achterlaat. Esse Dios hace. Stel je eens voor, E hombre, deze man, al limita Dios. die God beperkt had, Quase maneira Dios não está capaz de fazer nada. die had gedaan alsof God niet in staat Dios was om iets mostra te que doen. Dios usa 4 leprosos. God heeft bewezen dat hij 4 Nem melaatsen kon sequer 4 gebruiken. reis. Niet eens 4 koningen. Ele usa 4 leprosos. Hij heeft 4 melaatsen gebruikt. 4 em rechazar. Ela usa não 4 afgewezen mannen heeft hij gebruikt para trazer bienes om goederen te brengen para o pueblo que tem hambre. voor het volk dat honger Ele had. não usa garroche de rei. Hij heeft geen wagens Hij van usa koningen exército gebruikt. de rei. Hij heeft geen legers van de koning Deus está gebruikt. mostrando que está capaz para usar o que correndo tira fora. God heeft bewezen dat hij in staat is te gebruiken wat mensen we hebben Ora afgedaan. ainda bisabo bom tá sirve. Wanneer mensen zeggen dat je niet deugt, Culo não vira nada nunca. dat je nooit iets zal bereiken. Deus ora tem de palavra não ei. God, wanneer hij die woorden daar hoort, Então se vou entregar o mês. en als je jezelf overgeeft, E ora e Deus também usa. E coco ainda tira foi. dan gaat God gebruiken net hetgene dat iedereen heeft afgewezen. Porque para mim bisabo de como está seguro. Wil je dat ik je zeg waarom ik het zeker weet? Mas o amita undinang. Omdat ik één van ze ben. Die met dat ding met roman nummer 6. Ik ben de 6e van mijn broers en Amita zussen. roman cozinha menos. Ik ben degene die het minst opgeleid is. Den 6e klas. In de 6e klas, Mi askibi etem me askibi com vulpen. in die tijd schreef je met een vulpen. Anto mi pen a vlek. En mijn pen had gevlekt. Anto tene bom unha vrouw. Ela passa ela mira com ma kunui riba mi papel. Ze liep langs en zag dat ik op mijn papier geknoeid Ela had. hisa suman grande. Ze had haar grote hand Ela omhoog gegeven. dal mi wanta na mi oreia. En ze gaf me een klap aan E mijn coi oor. fluit 3 dias. En dit heeft 3 dagen lang gefloten. Anto ela bisa mi abo, não tá vira nada nunca. En zij zei tegen mij, jij wordt nooit wat. Pa motivo com ma skibi e com a vlek. Omdat ik had geschreven en het Mita vlekte. tá muito amor, mas bom muito na escola. Ik was ontzettend gehoorzaam, Die of hoop ik timido. rustig op school en heel erg verlegen. Que me ami no porasi e vrouw ina, mita que mas chamia de. Dus ik had deze juffrouw niks kunnen doen. Pa Ik was motivo de ontzettend bang van haar. skibimento com vlek. Maar omwille van het schrijven en vlek op het Ela hisa papier suman grande dal mi. had ze haar grote hand omhoog Na mi gegeven oreia. en me geslagen aan mijn oor. 3 dias mi oreia fluit. 3 dagen lang Mijn mama vloog moest mijn naar oor. school. Mijn moeder moest naar school Danke toe. John tá mi tata. En gelukkig was het niet mijn vader. Mi mama não conta mi tata coi. Mijn moeder had het niet aan mijn E vader tempo mi verteld. tata tá indo louco. Want in die tijd was mijn vader niet zo goed bij hoofd. Bringador. Een vechter. E maldicionami. En ze vervloekte mij. Bisami com abolo não vira nada nunca. En ze had gezegd dat ik nooit wat zou bereiken. Atame aqui. Kijk me nu hier. Deus confia mi God heeft me toevertrouwd com o estúdio de mais grande do Caribe. met de grootste opnamestudio in het Caribisch gebied. Mi oreia. Mijn oor Tata une milhão oreia na sonido na Corsal. was een van de beste Mi tá tinha geluidhoorders in milhão Curaçao. studio na Corsal. Ik had de beste studio op Agora mi pensa Curaçao. que de mim mesmo sobre mim não gostei. En ik zeg dit van mezelf, want ik Mi hou tata er e niet van. milhão sound man na Corsal. Ik was de beste soundtechneut op De como Curaçao. bisabe sei. Waarom kan ik dit zeggen? So magana machau bi placa que trabalho. Omdat ik ontzettend veel geld verdiend heb met dit werk. Mi negócio tava ter valor de 1.2 milhão. Mijn bedrijf had een waarde van 1,2 miljoen. Se nunca me vende droga, Zonder dat ik ooit drugs heb para me verkocht põe assim. om dit geld te kunnen Maar ben krijgen. je een familie regular. Ik ben uit een modeste Mi familie tata não gekomen. na mi 20, 30 mil ele bisa belan tu negócio. Mijn vader heeft me geen 20.000, 30.000 gulden Foi gegeven. nada. En ze gaan bedrijf Foi oprichten. nada. Uit het niets Mas subi bem arriba. ben ik geklommen en omhoog gegaan. Mi tata tem 3 studios full profissional. Ik had 3 volledig professionele studio's. Ora e tempo chega. Toen de tijd brak, Deus avisami. zei God tegen mij, Dona me studio. geef mij de studio. E madonna iglesia studio. En ik heb de studio aan de gemeente gegeven. E você que Deus assim? En weet je wat God Deus gedaan assim heeft? me bloba chia trove. God heeft me volledig blut gemaakt. Lá se nós bloba chia. Hij heeft ons volledig blut gemaakt. E lanta nós. En ons weer Foi opgebouwd. nada. Uit het niets. Nós não tem falta de We nada. komen niets tekort. Tá pensando nós sabem Holanda? Daarom zijn we naar Para Nederland gekomen compartilhar o que nós tem om te delen van wat we hebben com abo. met jou. Para botar bem o turning point. Dat jij ook dit keerpunt in je leven kunt Então tem hebben. Deus te mandava começar de novo. En soms stuurt de Heer je dat je opnieuw begint. Para suportar a minha só passina tanto. Want misschien heb je zo vaak een potje van gemaakt. Ja, een potje. Een grote potje.
Anto Dios te permitivo começar de novo. En God laat toe dat je opnieuw E você não me begint. sente medo de coisas. En je moet daarvoor niet bang Você não me zijn. sente medo de largar los. En je moet niet bang zijn om Fora los te lo que você laten. tem seguro de je. Van- Que nós precisamos largar bij voor nossa riqueza. Dus we moesten onze rijkdommen Para nós achterlaten. terem negócio novo que Deus está Om pondo aan para het nós. nieuwe vastgrijpen dat God ons gegeven Ora had. Cristo, nós topa com Cristo. Toen we Jezus ontmoet Havia hadden, turning point in nossa kwam met vida. een keerpunt in ons leven. Nós temos que largar Heiligheid. los voor nossa riqueza. We moesten onze rijkdommen Para achterlaten. nós terem a palavra de Om Deus. aan het woord van God vast te grijpen. Pastor, se você não tem a palavra de Deus, Want als je het woord van de God niet vastgrijpt, você não chega. dan kom je er Você não niet. tem a coisa que Deus a donami. Ik hou niet vast aan de dingen die God mij Pensei, heeft gegeven. nós não serve Deus para motivo de lo que Deus a dona nós. Daarom dienen we God niet omwille van wat hij ons gegeven Nós heeft. serve Deus para motivo de quem está para nós. We dienen God voor wat hij voor ons Ele is. é todo poderoso, Hij irmão. is almachtig, broeders en zusters. Pero Deus quer Maar God wil para um turning point de dat vida. jij een keerpunt hebt in je Me leven. não sabe como te mester. Ik weet niet wat je nodig Me hebt. não sabe quanto te mester. Ik weet niet hoeveel je nodig Pero hebt. Deus quer donar. Maar God wil het je geven. Contar que coragem. Hoe gaat het met die moed? Bota gente de trás de cortina, mas nem mais cima passar. Bij degene achter de gordijn, zoals ik vorige week gezegd heb. Sali vai trazer cortina. Kom van achter dat gordijn. Sali maneira bauardo criar. Kom eruit zoals je geschapen bent. Bauardo criar homem. Ben je man Ora geschapen? você sali fez de caixa. Als je uit die kast Sali komt, pali homem. kom ook als een Se werkelijk man bota eruit. ora criar mulher. Als je vrouw Ora bent você sali fez de geschapen, caixa, fez als je cortina. uit die kast komt van achter Sali het gordijn, pali kom dan ook als een stevige vrouw Bem eruit. dilante. Kom vooruit. Lá que coragem de Deus mire bobo. Laat de moed van God opkomen. Sem coragem, você não tá conquistar, irmão. Zonder moed, dan Sem overwin je coragem, niet. você não tá conquistar. Zonder moed overwin je niet. Tem muito ende tímido. Er zijn te veel verlegen mensen. Então tem ende que tá papiar muito. En er zijn mensen die te veel praten, Que tem coragem demais. die te veel moed hebben. Tampouco tá bom. Is ook niet goed. Pastor, tudo que tá demais Want alles wat te vai veel is, surpassar a linha, a regra. je bent de grens al overschreden. Amém. Pastor Chessa assim, amém, bia. Me digo ne, Pastor Chess heeft me een keer geleerd. você, Zei tegen hem. me kerst me bira hopi cauteloso, você. Pardon. Me digo ne, me também bira hopi Hij cauteloso. zei tegen hem, ik ga ontzettend voorzichtig zijn. Die pastor é coisa bom. Hij zei tegen mij, pastor, dat is niet goed. Me digo ne di kong. Ik zei, waarom niet? Die pastor ora bo bira hopi Ik cauteloso. zeg, wanneer je ontzettend voorzichtig Vai wordt, agregar palavra seca. heb je een woord erbij Esse gezet. significa que vai surpassar cauteloso. En dat betekent dat je over het voorzichtig, of te voorzichtig bent Antônio vai geworden. também medo. En dan word je angstig. Nunca mais maluco de palavra. Ik ben dat nooit meer vergeten. Bom mês está cauteloso. Je moet voorzichtig zijn. Bom mês tem coragem. Je moet moedig Bom zijn. mês tem hope e coragem. Je moet niet ontzettend Bom mês moedig tem zijn. coragem. Je moet moedig zijn. Coragem depois o mês tem palavra que nós está usa. Moedig op zichzelf is het woord dat we Ora gebruiken. botem hope e coragem. Wanneer je ontzettend Esse moedig bent, significa que vai surpassar coragem. dat betekent dat je het al overschreden Antônio bota bent. bem assim coisas para demonstrar. En dan ga je dingen doen om te bewijzen. Bom mês tem coragem. Je moet moedig zijn. E Deus quer usa coragem. En God wil die moed gebruiken. Você está tem ene mais em Bíblia, não? Er was nog iemand in de É Bijbel. coisa fascinante. En dat is fascinerend. É homem que estava chamado Bartimeu. Deze man was genaamd Bartimaeus. É homem que estava cego. En deze man was blind. Então, sua ceguidade En zijn blindheid, estava beperkt, estava limitada. die beperkte hem. Pero, Maar é homem que tende deze man had gehoord que Cristo está passando. dat Christus langsliep. Mas ela tende comoção mais grande. Want hij hoorde een grote commotie. A Bíblia diz que multitude estava a seguir Jesus. De Bijbel zegt dat de menigte Jezus volgde. Ora, botando a palavra multitude in de Bíblia, Wanneer je het woord menigte hoort in de mínimo Bijbel, está 5 mil. het minimum ervan is 5000 Oké. man. Bora parar com ora Jesus a poner na cinta para comer, tá quanto tá bisa? Tá Willetje 5 mil op. homens, Toen Jezus de mensen had gezegd om te gaan zitten, er waren 5000 mannen, 5 homens, 5 mulheres, 5 you. zonder de vrouwen en de kinderen Que me erbij te importa tellen. tem seguro 10 pico mil. Dus er moet zeker 10.000 plus mensen zijn geweest. A hora que multitude estava a seguir atrás de Jesus, Nou, toen de menigte Jezus volgde, bota querendo andar seguir com a boca quieto? denk je dat ze met hun mond dicht Não, volgden? não estava assim como chão. Nee, ze maakten commotie. Imaginava os 5 mil papiando. Stel je eens voor 5000 mensen die aan het praten zijn. Bota querer com Jesus
Potende. Denk je dat Jezus kan Of horen? você quer que abo de 5 miljoen potende um ene terra banda bisunkos? Denk je dat jij in die menigte van 5000 man iemand helemaal aan de andere kant iets kan horen zeggen? Não, moet atender. Nee, je hoort hem niet. Pero el hombre aqui, Maar deze man, ora ele atende que Jesus está passando, maar toen hij hoorde dat Jezus langs ele liep, atende bochincha, hoorde hij het geluid, de lawaai. estava a distância, Hij was op een afstand. ela começa a gritar. Hij begon te roepen. Ora ele atende de Jesus, Toen hij hoorde van ela é Jezus, coragem. kreeg hij moed. Ela começa a gritar. Hij begon te roepen. Jesus, Jezus, filho de David, zoon van tenha David, misericórdia de mim. heb genade met me. E gente não De mensen atende grita. hoorden hem Ande roepen. com ele, Ze zeiden tegen hem, "Sst, me não sabe de movida quem é que bisabo. ik weet niet wie in je leven wel eens "Sst" heeft gezegd. Tem de nós, Sommigen van ons. tem de bisabo que é de que do de nada bisa. Er zijn mensen die tegen je zeggen, blijf stil, je hebt niets te Of que zeggen. ora bo papia, En elke keer wanneer je praat, nunca bo palavra não tem lugar. krijgen je woorden geen plaats. Nee, hè? Quando quero que tenha então escutar me? Denk je niet dat er mensen Want zijn ik die heb naar me ook geen luisteren? rechazo, Denk je niet dat er mensen zijn die me Ora tem afwijzen? rechazo, Romão. Oh, ten alle tijden. Não passou mais nada Steeds. malo. Steeds. Maar niet omdat ik iets slechts heb Juist gedaan. pessoa me tá se bom. Juist omdat ik het goede doe. Que me tá se bom, ora rechazar. Ik doe het goede en word afgewezen. Ba querer que realmente me também para ne rechazo não ei? Denk je werkelijk dat ik bij die afwijzingen Mas tu blijf me tá staan? grita Jesus, filho de David, tenha misericórdia de mim. Nog harder roep ik uit, zoon van David, heb genade met me. Ah, me não se para. Que tu não é isso rechazo, Blijf Romão. niet stilstaan of hangen bij mensen hun Você tem afwijzing. como não está ende com não está? Weet je waarom we de mensen zijn die we zijn? Ora ende bisa não será você boca. Wanneer de mensen tegen ons zeggen, hou je mond, Não se vira bai. draaiden E we grita om, mais duro já a banda. gingen aan de andere kant nog harder roepen. Jesus está a banda não. Jezus is aan die kant. Pero segundo não se grita a banda Maar não. terwijl we aan die kant aan het uitroepen zijn, Jesus avisa não. zei Jezus tegen hun, Manda a mele para mim. roep hem voor me. Amen. Assim é Jesus que manda chamar, bo. Zo wilt Jezus je laten Tem roepen. enviador de ende na mês com a rechazar, bo. Soms door diezelfde mensen die je hebben Ende na afgewezen. mês com a bisabo que tá quieto. Dezelfde mensen die tegen je hebben gezegd, Jesus wees também usa stil. não Jezus gaat hun para gebruiken bisabo bia que om bintuma. tegen jou te zeggen, kom halen.